kabouter is Das. Waarschijnlijk heeft Lasse dus fluit in het hol van de tas verstopt. De kamers van Dassenburgten zijn verbonden door gangen. Het treft soms wel 100 kamers. Kijk! Hier de ingang. Marlijn, Nicole durft niet. Wegwezen! Jullie goed gedaan, jongens. Misschien moeten we Klaas vaak dat maar eens gaan vertellen. Welkom. Dat jullie dit tijdstip gekozen hebben, kan niet anders dan goed nieuws betekenen. Kiko! Mijn oude achterneef, wat doe jij hier? Dierbare Klaas Vaak, ja? Ik ben dan wel een boskabouter, maar ook ik heb mijn zandsteentje bijgedragen. Zonder mij hadden zij Lasse nooit gevonden. En ook niet dat dierbare kleinoot van jou. Nee! Ja. Tette! Weet je waar jouw trollenvriendje hem verstopt had? Nee. In de Dassenburgt. Dat kan niet. Dat betekent dat... Dat weet ik. Maar zij hebben toch niet... Jullie zijn de Dassenburgt toch niet betreden? Dat kan niet. Oh jongens, ik kan het bijna niet geloven. Wat geweldig! Dat jullie daar heel huis uitgekomen zijn. Oh, ik ben zo ongelooflijk trots op jullie. Lieve kabouters. En inclusief mijn geliefde neef. Ja, te veel eer. Ach, we hebben moeilijke tijden gehad. En we moesten zo ook door, dankzij mijn eigen tekortkoming. Maar dankzij deze geweldig fantasierijke kinderen zijn we naar de oplossing gekomen. Marjolein, kom. Zou jij mij dat schitterende kleinood overhandigen? De fluit, waar ik iedere dag onafgebroken over gedroomd heb. Of ik de bosdieren de formule kan ontlokken. Hoe ging de melodie ook weer? Dan is het nu de hoogste tijd om... Oh, Marjolein. Er mag eigenlijk niemand bij zijn, maar voor jou... Sorry, jongens. Voor jou maak ik een uitzondering. Kom. Ja, ik moet snel zijn.
zoes, zabberdidee, zoezeli dormeli magus. Zing zoes, zabberdidoe, sommeli nox miraculus. Zing zoes, zabberdidee, zoezeli dormeli magus. Zing zoes, zabberdidoe, sommeli nox miraculus. Profundio, somnio, papilio, fieri. Zing zoes, zabberdidee, zabberdidoe. Alle dromen zijn gered en mijn zandkabouters kunnen weer aan het werk. Daar komt het slaapzand! Er is weer slaapzand! Ik wil jullie straks allemaal rond zien rennen met je kruiwagens, gevuld met zandzakken tot aan de rand. Zodat ik straks mijn magische formule er eindelijk over uit kan spreken. Wacht. Ik wil eerst nog even iemand bedanken. Natuurlijk eerst Marjolein en haar vrienden, die veel avonturen voor ons hebben beleefd. Maar ik wil eigenlijk bedanken het brein achter dit plan. Als hij niet bedacht had wanneer de fluit het laatst gezien was, namelijk bij het bezoek van Hanna, de oma van Marjolein, dan had hij ook nooit kunnen verzinnen dat juist haar kleinkind de oplossing zou kunnen betekenen voor een groot probleem. En daarom wil ik een groot applaus voor Oehoe! Houdoe! Oké, aan de slag! Zand, zakken vol met zand. Alle dagen samenwerken vinden we plezant. Zie zo zand, het gaat van hand tot hand. Alle kleuren, bergen vol met zand. Het zal je niet verbazen, hier is nooit iets aan de hand. We leveren voldoende zand voor het hele land. Dat is misschien frappant en ook zeker amusant. Maar een echte zandkabouter heeft verstand van zand. Oké. Meneer Klaas Vaak. Kunt u die mop nog vertellen? Van de kikker en de duizendpoot. Oh, slimmerik, ja. Ja, nee, die had je nog te goed natuurlijk. Luister. Een kikker en een duizendpoot. Die hadden een afspraak gemaakt in een restaurant. De kikker die zat al een uur te wachten toen eindelijk de duizendpoot binnenkwam. Hij opende de deur en zei heel vermoeid... Sorry dat ik te laat ben, maar er hing een bordje op de deur met voeten vegen. Ja, die is leuk, hè? Daar werd je vroeger ook altijd zo kwaad op, hè? Ja, inderdaad. Oh, ja. Oké, aan de slag! Zand, zakken vol met zand. Alle dagen samenwerken vinden we plezant. Zie zo zand, het gaat van hand tot hand. Alle kleuren, bergen vol met zand. Jongen, wat een avontuur. Het is eigenlijk ongelofelijk dat het zo goed is afgelopen, dus niet te geloven, zeg. Ziezo, heb je ze? Ah, ziezo. Het wordt zo langzamerhand tijd dat dit avontuur wordt afgesloten. Maar jullie mogen het kasteel niet verlaten zonder een aandenken. Hierin zit puur zand van mijn eigen zandkasteel.
En denk eraan, durf te dromen. Want sprookjes bestaan. Lasse. Lasse. Ik heb hem iets beloofd. Oh. Als je iets belooft, dan moet je het nakomen, wie het ook is. Oh. Weet u eigenlijk waarom Lasse boos op u is? Hij wil ook zo graag mooi dromen. Dus daar is het begonnen. We gaan naar hem toe. Kom jongens, we gaan hem snel mooie dromen bezorgen. Hier moet het zijn, Oe. Hier ergens. Ik zie hem, daar is hij. Zachtjes jongens. Zo lieve oude trol van me. Was het daar allemaal om te doen? Ik ga je helpen hoor. Slaap lekker, makker. Ik zal je niet meer vergeten. Hij is eigenlijk best lief zo. Dag, Lasse. Maar waar moet ik jullie nou naartoe brengen? Kijk, in het bos gaat nog wel maar buiten. Naar oma. Oma? Is die dan hier? Ja, want ik was jarig en toen hadden mijn ouders haar gebeld. En toen kwam ze, maar dat was ook heel handig, want ik zat toen in de kooi. En daardoor konden we ook naar de fluit zoeken. Hè? Ze is hier, in de Brabantse bossen. En ze wacht op ons om naar huis te gaan. Oh, geniaal! Oh, het lijkt me zo leuk om die kleine Hanna nog eens te zien. Kom, we gaan. Ze zou toch niet weggegaan zijn? Nee, dat zou ze nooit doen. Oma! Marjolein! Oma! Oma! Oma, hier! Oma! Oma! Klaas, fuck! Oma! Hanna! Je bent geen spat veranderd. Hoe is het met je? Ik had niet gedacht dat ik u ooit nog zou zien. Betekent dat dan? Ja, ja, de fluit is terug. De dieren hebben mij de formule weer in het oor gefluisterd. Het spijt me zo. Ik had niet zo brutaal moeten zijn en die fluit moeten laten liggen. Het is niet erg. En ik heb nog zo vaak geprobeerd. Zolang je je fantasie maar hebt en durft te dromen. Sprookjes bestaan. Durf te geloven. Zo is het. Nou, dan ga ik maar. Zeg, Marco, je was een held. Dank je. Marjolein, oh, prachtig. Dag. Vincent, hè? Ah, ja. Nicole, het gaat je goed. Dag, Klaas Vaak. Dus wel bezorgd. Maar mama, dat hoeft toch niet? Oma was toch bij ons? Ja, en met oma erbij kan er niks gebeuren? Nou ja, ze zitten hier toch allemaal, niks aan de hand. En ze hebben nog een heerlijk laatste avontuur beleefd. Dat ruikt lekker. Lekker, hè? Kennen jullie trouwens die mop van die koe? Oma. Oma! Ja, was lekker. Ja, ik vond het echt heel lekker. Zeg dat ik er wel weer tegen kan naar elkaar. Ja, is gezellig. Wil je me vertellen van het laatste avontuur? Ja, kom. En weet je hoe het verhaaltje heet?
Ik denk zomaar... Marjolein en het geheim van de slaapzand.